Helmut Lotti zet zijn veroveringstocht succesvol verder. Nu was Zuid-Afrika aan de beurt. Helmut gaf er 8 concerten voor uitverkochte zalen, kreeg platina platen uitgereikt en bezocht enkele wildparken. Zoals een plaatselijke schone zei, Lotti goes African. Helmut Lotti goes African. Direct optreden voor 5000 mensen, dat heb ik gisteren ook gedaan. Ik heb in België eigenlijk nog nooit opgetreden voor zoveel mensen. Het was best wel akelig gisteren. Ik vind het fantastisch dat het zo goed gaat in Zuid-Afrika. Ook de platenwinkels, die zien er echt fantastisch uit. Ik stond van de week voor een platenwinkel en daar zag ik een grote stand-up staan van mij. Daar zag ik een grote poster van Céline Dion en daarnaast de Backstreet Boys. Als ik daar dus tussen sta, dat doet toch wel iets. Ik heb ook 6 concerten gegeven in Pretoria, in een State Theater. Dat was 3 dagen, dan 1 dag vrij en dan weer 3 dagen. En dan moest ik dus vertrekken naar Cape Town, dan terugkomen van Cape Town en dan 2 dagen hier optreden. En morgen moeten we dus terug ergens naartoe voor 3 dagen. Dus het is niet van dat ik hier echt op mijn gemak geweest ben. Maar het was wel mooi. Het is zeker de moeite waard, het land. En als ik mij ooit een buitenverblijf zou kopen, dan denk ik dat het hier zou zijn. Omdat het hier ook redelijk goedkoop is. Je kunt hier dus een fantastisch huis kopen voor een derde of een vierde van de prijs dat in België zou kosten. Is dat voor mij? Dank u. Het idee had van volgend jaar moet ik geen platen maken, dan was ik eigenlijk zo wel op mijn gemak. Dan zou ik eens 3 maanden op reis kunnen gaan ofzo. Maar nu zijn we dus alweer bezig aan het volgende album, terwijl we nog de wereld aan het rondtoeren zijn. En dan hebben we af en toe wel eens iets van, hoewel dat ik eigenlijk niet veel hoef te werken. Hè. Het is gewoon zo'n soort psychologische druk zo. Want veel werken moet ik niet doen. Er zijn mensen die veel harder moeten werken dan ik. The show was amazing. Absolutely fantastic. I love him. It's the second time I've seen the show in South Africa and it's really wonderful. We hadden nooit gedacht hem ooit in Zuid-Afrika te zien, sinds hij een groot succes, een wereldsucces geworden is. En zoals je gezien hebt, vandaag op de stage hebben we 200.000 records en gouden en platina plaat voor hem in Zuid-Afrika. Dat is toch een en ander. Ik denk dat hij in Zuid-Afrika een van de landen is waar hij het graagst heeft. Thank you. Bye. Dank je. Oh, een beetje rondlopen, hè. Is lekker. Dat is ook zoiets fantastisch. Je komt dus eigenlijk gewoon, ik weet niet hoeveel duizenden kilometers naar beneden. En dan komt er iemand zeggen, ik is heel blij. Ik is baie blij, zeg ik dan. Ik is baie blij. Ik ben heel blij, betekent dat. Het is toch bijna Nederlands. Het is ongelooflijk eigenlijk. Mooie taalke, vind ik. Dat voel je zo. Dat voel je zo ook thuis. Hallo. Hallo. Het is de tweede keer dat ik nu een safari doe. Anderhalf jaar geleden ben ik in Zuid-Afrika geweest. Toen heb ik ook een safari gedaan. Dat was verschrikkelijk leuk ook. En zo'n olifant, dat is dus fantastisch. Die kunnen zo'n struik afeten in, ik denk,
twee minuten zo'n boomke, daar schiet dus niks meer van doen. Het is fantastisch. Thank you very much. Thank you. Ik heb juist van een olifant 8x platina gekregen voor de verkoop van 400.000 exemplaren van Helmut Lotti Goes Classic 3 in België. Ik sta hier naast de lokale Daisy van Kouwenbergen en zij heeft mij al de hele tijd geïnterviewd voor de Zuid-Afrikaanse televisie. Zij is heel lief, haar vader is Duits, haar moeder is Afrikaans en ze heet Ursula. Hi, my father is Duits, Rosa, and my mom is South Afrikaans. She speaks Afrikaans. Zij spreekt Afrikaans. Al die talen hierin. Ik zou bij God niet weten wat ik nog allemaal te doen heb, maar ik moet nog naar Amerika, ik moet naar Nederland, ik moet ondertussen in Duitsland concerten gaan doen. Allee, ik moet dat niet, ik doe dat gewoon heel graag. En ik denk dat we in december proberen terug te komen naar hier. Helmut Lotti, duidelijk verliefd op Zuid-Afrika.